Zo, goedenavond iedereen. Jeroen Liebrecht van Houten. Vanavond gaan we iets meer vertellen over toch wel een van onze mooiste realisaties eigenlijk als bouwbedrijf. Het Sea-Mine-complex, u ongetwijfeld allemaal bekend, een ontwerp van architect bureau 53 en 4E. Philippe Swinnen uiteraard, Vlaams bouwmeester. Een bijzonder mooi project ook geweest, door van de veel gebruikte bekistingstechnieken die we daar hebben toegepast. Ik ga mij vanavond ook laten bijstaan door enerzijds Jurgen Blonnen. Jurgen is onze projectingenieur bij Houten, die ook heel nauw is betrokken geweest bij dit project. En anderzijds ook Mark Elchtermans, gedelegeerd bestuurder van Becona, dus de bekistingstechniek die we hebben, of het bekistingsmateriaal die we hebben toegepast tijdens het project. Misschien eerst heel eventjes het project situeren. Het is eigenlijk een foto die heel mooi toont van dit is het oude ophaalgebouw. Er zijn in totaal 2 nieuwe volumes gedaan, de rest was in principe allemaal renovatie, dus dit en dit gebouw. En vanavond gaan we proberen toch iets meer te vertellen over dit gebouw, want daar waren toch een aantal hele mooie zaken. Dus op vlak van werfinrichtingsplan hebben we voor die nieuwbouw uiteraard 2 kranen geplaatst die alles konden volledig bedienen. Qua projectgegevens misschien heel snel overlopen, maar ik denk dat jullie het meeste wel kennen. Architect heb ik overlopen ondertussen. Ingenieurtechniek was IRS de Bree, stabiliteit was BAS, BVBA. Uiteraard, wij waren de aannemer en het bekistingsmateriaal van Becona. Nu waren in totaal, die vertellen, 6 blokken, A, B, C en D. Dat waren in principe de volledige renovatiedelen van het project. En blok E en blok F waren de nieuwbouwdelen van het project. Nu waar het heel specifiek om gaat vanavond is dus de constructie van blok E, omdat, u ziet dat hier, omdat dat een structuur is die is opgebouwd op 5 schachten of kokers. Een van die 5, diegene linksboven, is trouwens ook een volledige trap in verwerkt. Op het volgende beeld ziet u dat al iets beter. Dus de grote zaal in principe, waar alle producties doorgaan. En daar is dus doorheen al die kolommen een volledige tunnel geïnstalleerd. Dus misschien nog iets verder inzoomen. Dus die schacht 1 was in principe de toegang waar dus ook een trap is geïnstalleerd, zo dadelijk meer over. En voor de rest rust die constructie op in totaal 5 schachten. Dat is het enige plaatje met betrekking tot prefab, maar ik mocht niet meer vertellen over prefab deze avond. De trap, in principe, hier ziet u dat mooi, dus het bovenbeeld, hier gaat die tunnel dus doorlopen van boven. En voor de rest, in het oorspronkelijke concept was alles traditioneel geteld. We hebben in de mate van mogelijk dat wel die trap in prefab gedaan. Er werd dus geopteerd voor een ver doorgedreven prefab uitvoering. Trappen, bordessen, gevelbeplatingen en dergelijke meer. En daar ziet u de bijhorende tekeningen, dus enerzijds van die schacht en dus anderzijds een 3D-model dat we samen hebben uitgewerkt. Om die buitentrappen, de meeste mensen onder jullie hebben het misschien bezocht ondertussen zien, maar dus die buitentrappen daar werden ook volledig op voorhand gemodelleerd. Nu, misschien even die tunnel, de eerste foto al, dus waarom exact die tunnel? Die tunnel dient eigenlijk om het technisch personeel op een vlotte manier eigenlijk toegang te laten krijgen doorheen het gebouw. Dus als er bijvoorbeeld producties bezig zijn, kunnen zij overal rondlopen zonder dat zij in principe gezien worden door de gasten. Op de volgende ontwerpbeelden kan ik dat beter duiden. Wat we hier zien, is in principe een van die schachten, ziet u hier. Daar is dus ook een volledige plaat die de helft ophangt, daar ga ik ook zo dadelijk meer over vertellen. En die tunnel waarover we spraken, die zit eigenlijk hierboven. Zodanig dat de mensen die van technisch personeel moesten rondlopen, dat die in principe op een heel eenvoudige manier toegang konden krijgen tot het volledige. Hier ziet u al iets meer, dus dit volume is eigenlijk ter hoogte van de buitenterrassen. En hier is dus in principe de buitenzijde van die tunnel. Dus even kijken naar een snede van het gebouw. Dan ga je dus in principe hier opnieuw, dit is het niveau van die tunnel. Die dus volledig rondom rondloopt. Dat is dus die schachten, waar die vloer dus ook eigenlijk een deel van uitmaakt. Als we even kijken naar de bijhorende plannen, gaat dat ook iets duidelijker worden. Het niveau van fundering, uiteraard is de nodige fundering voorzien voor die schachten geïnstalleerd te krijgen.
niveau van min 1 is er in principe een technische ruimte. Daar. En dan naar boven toe, wat u zien. Niveau 0 is in principe het niveau van de effectieve uitvoering. Hier bijvoorbeeld ook de toegang naar het oude gebouw toe, dus nodigen we ook extra voorzieningen voor techniek. En hier is dus in principe het buitenterras, dat op de hoogte van die ramen komt. Niveau 2 komt dan in principe die tunnel. Ziet u hier in principe. En daarnaast dan de theatertoren die er volledig bovenuit komt. Het is een heel mooi project geweest en de eisen van de architect lagen ook wel heel hoog. Waarom het visuele uiteraard? Het is heel duidelijk, wie er naartoe gaat kan er niet naast kijken. Beton is een wezenlijk element eigenlijk van het ontwerp. Het is een volledig zichtbaar ontwerp, dus aandacht, zoals Brander net ook al zei voor die wachtelgaten, moest volledig egaal afgewerkte beton zijn, zowel binnen als buiten. Zoals het volgende punt ziet, was dat zichtbeton, dus geen gaten, mochten geen luchtbellen zijn en mocht ook niet bijgewerkt worden. En het was een combinatie van enerzijds natuurlijk beton, dus zonder kleurpigmenten. Dus dan deze voorste panelen hier, die zijn in principe gerealiseerd met een gekleurde beton, rood-bruin genuanceerd. Als we even kijken naar de betonspecificaties, was dat uiteraard wel belangrijk, maar van voor tot achter in het project een constante monitoring van de kwaliteit. Is wel gewerkt met Kiefbeton 414, voornamelijk zelfverdichtend was dat. De sluitingsnelden moesten beperkt zijn tot 1 centimeter. En de overlappingen moesten eigenlijk zowel horizontaal als verticaal perfect uitkomen. Dus alles is ook, ik ga dat zo dadelijk doen met een aantal tekeningen op voorhand uitgetekend. Ook met mensen van Bicona hebben dat volledig geëngineerd. En is ook allemaal op voorhand goedgekeurd door de architect. Misschien wat cijfermateriaal, want het was nog een groot project. 800 ton staal is er gebruikt in het volledige project. Ongeveer 10.000 kubieke meter beton. We hebben wanden in beton gerealiseerd tot 24 meter hoog. En dus 80% daarvan was zichtbeton. Om dat nu allemaal iets te duiden, zou ik jullie graag eerst dit filmpje willen doen. Dit is een filmpje van Bicona. Het is uiteraard op een of andere manier misschien graag. Dit aannemer houden we beroep op het beklistingssysteem van Bicona. We hebben alle beklistingssystemen hier gehad, alle tegenwoordigers hier gehad. We hebben alle systemen op een rij gezet. We hebben gekeken wat de mogelijkheden was bij iedereen. En Bicona was voor ons het meest flexibel en het meest tegemoetkomend. (10.000 kubieke meter beton, wanden van 24 meter hoog, tunnels en schachten. Het gaat hier om een enorm en complex project. We hebben in feite 5 hoofdkolommen, dat zijn open schachten, waarin dat er een tunnelvormig geheel wordt opgeconstrueerd en daarop dan de wanden van de toren zelf. En dat geheel is een cultureel centrum. Het is de bedoeling om daar theatervoorstellingen te maken en dergelijke meer. Er wordt opmerkelijk veel zichtbeton gebruikt op deze werf. De vereisten lagen daarom zeer hoog. Het merendeel van de beklistingsnaden moest zowel horizontaal als verticaal op één lijn liggen. De hoeken moesten perfect recht zijn en grindresten waren uit te bozen. Een reden te meer om voor Bicona te kiezen. Dat is ook een van de hoofdredenen waarom wij uiteindelijk naar Bicona gegaan zijn. Eén, want het is goed materiaal, nieuw materiaal allemaal en een goede samenwerking. Die samenwerking start al bij de voorbereidingen. Als het over grote hoeveelheden gaat, is het voorbereidingswerk enorm belangrijk. Bicona dacht mee met aannemer en architect. Specialisten stelden de plannen op punt en zorgden voor een hoog rendement. Dat zorgde voor een prachtig resultaat en een tevreden klant. Dat er weer voldoende aandacht besteedt aan ons als klant, zal ik zeggen, maar ook om ons bijvoorbeeld te helpen te begeleiden en om het te helpen te realiseren.
We weten uiteraard dat dat een klein beetje geflirt filmpje is, dus uiteraard een reclamefilm, maar het toont wel heel mooi in principe hoe complex het project was, wat voor dimensies het allemaal had. Laten we nu eens kijken in principe naar het stappenplan hoe we dat aangepakt hebben. Dus de eerste stap is uiteraard de keuze van het juiste bekistingsmateriaal. Dus we hebben in de tijd gekozen naar een aantal methodes en resoluut gekozen, dus niet voor staal en hout, maar voor destijds, want het is een project tenslotte van 2007-2009, voor een innovatief materiaal toen, zijn de aluminium met kunststofplaten. Waarom hebben we dat gedaan? Dus enerzijds, het is sowieso een lichter materiaal. Het was natuurlijk al het nieuw materiaal, maar het is eenvoudiger, omwille van het gewicht, om efficiënt de bekisting ook verder omhoog te krijgen. Het opschonen van de platen achteraf is ook eenvoudiger en visueel beter. Die bekisting werd gekozen door enerzijds het architectenbureau en door ons als aannemer of uitvoerder. We zijn uiteraard begonnen met eerst de bekisting van die 5 centrale kokers. Dus die kokers zijn hol, waarom? Om uiteraard nadien ook als technische schacht te kunnen gebruiken om de nodige leidingen naar beneden te brengen. Dit is dus de binnenzijde van die schacht, zoals het toen werd opgebouwd. In de volgende stap zijn we dan overgegaan tot de wapening. Dus die volledige koker werd bewapend. Is voorzien van de nodige uitsparingen. Je ziet dat hier ook bijvoorbeeld, voor luchtkanalen in dit geval. Of om in een latere fase die tunnel door te laten. En het afstorten is volgens de traditionele methode gebeurd. Nu, het voordeel van het systeem is uiteraard het is modulair, dus dat is in dit geval van de kokers is dat per 4 meter naar omhoog gegaan. De koker zelf had een totale hoogte van ongeveer 8 meter. De volgende foto zal u dus zien die doorgang. Dus hier ziet u stilletjes aan die tunnel komen. Dus u gaat volledig door al die kokers heen. Ook hier is er dan achteraf rekening gehouden met betrekking tot de verdere aansluiting. Dus die wachtwapeningen konden dan hier gerealiseerd worden. En dat bracht natuurlijk wel de nodige complexiteit met zich mee. Op de volgende slide ziet u dan de nodige stutten die we moesten realiseren. Waarbij het uiteraard, zeker in deze zones waar die vloer dadelijk meer erover in blijft hangen, is dat ook op de nodige plaats moeten extra ondersteund worden. Even langs de andere kant toelichten, dan kan u ook zien dat die volledige tunnel uiteraard is ook logisch op deze manier verder is gestut tijdens het volledige bouwproces van die tunnel. Nu, ik had er net al gesproken van alles was op voorhand uitgetekend van die panelen. Hier ziet u in principe die tekeningen. Ik hoop dat het ongeveer duidelijk is. Dus, zoals u ziet, groen waren de hernemingsnaden en de blauw waren de bekistingsnaden. Dus dit soort schema's waren op voorhand besproken, waren op voorhand ook goedgekeurd. En uiteraard moest alles volgens de eisen van de architect gerealiseerd worden. Je ziet hier een aantal van die tekeningen. Waarbij wij hier dan zien in welke in 3 fases dat is opgebouwd. Hier uiteraard is die plaat volledig doorgekomen, nadien is er dan volledig op verder gebouwd. Misschien eventjes inzoomen op die plaat, hoe we dat aangepakt hebben. Dat is de tekening zoals we die kregen aangeleverd. Zodat we studeren uiteraard moeten we goed kijken of alle technische elementen in aanraking of in aanmerking zijn gekomen. Nadien hebben we die tekeningen samen met Jurgen verder bijgewerkt om ervoor te zorgen, misschien kort het principe uitleggen. Deze potjes werden in principe ingestort in de vloer, zodanig dat er een soort van stang kon gaan die nadien ook kon aangedraaid worden, een beetje naspanning. En op de volgende foto's ziet u dat dan in principe in de praktijk. Hier worden die geïnstalleerd en als nadien alles gestort is, wordt dat dan opgehangen aan die tunnel in principe en kan dat indien nodig ook nog verder aangespannen worden. De andere zijde van die vloer rust uiteraard op de muren die iets verder stonden. Nu misschien even kijken naar de wanden zelf dan. Ook daar hebben wij uiteraard gewerkt met een modulair systeem. De wanden werden ongeveer per 6 meter hoogte gerealiseerd.
werden dan, zoals we net ook deden, uiteraard met wapening voorzien. Het grote voordeel uiteraard voor ons was, het was een heel modulaire en eenvoudige manier van installatie. Maar toch zijn er heel veel details, zoals Brandon net ook al aangaf, in de hoeken en dergelijke meer. En in ons geval ook in de naden, waar we toch extra veel aandacht moesten aan besteden. Het resultaat vinden we toch nog steeds een heel mooi resultaat. Alle lijnen staan perfect op elkaar. Grindresten waren in principe niet te bespeuren, dus we zijn toch nog steeds heel trots op dat resultaat. Dergelijke projecten uiteraard kan je nooit realiseren zonder de nodige studie. Dus de nodige studies die op voorhand moeten zorgen dat we op de werf de nodige continuïteit kunnen garanderen. Daarmee bedoelen we uiteraard dat alles op voorhand heel goed wordt uitgedokterd, hoe we die panelen kunnen plaatsen, in welke volgorde, in welke stappen dat alles op een zo economisch mogelijke manier kan gerealiseerd worden. Hier ziet u dan de tekeningen in principe van de muren. En daarnaast, het contrast is niet zo goed, maar daarnaast dan ook de opbouw, zoals we die modules te verder naar boven hebben gebracht. Naar boven toe werden dan ook de nodige besparingen voorzien. We hebben hier last van met het naar boven bogen, dus ik denk dat we dat in dit geval toch goed gedaan hebben. Daar zijn dan achteraf uiteraard de nodige sturingen ingekomen voor de dakconstructie. De aansluiting van de tunnel, had ik het daar net al over, die koppeling gaan we ook even tonen aan de hand van beelden. Dus in principe hebben we daar gewerkt met een systeem dat zichzelf altijd kon verder regelen. Het was nog uit het tijdperk dat digitale fotografie een beetje in zijn kinderschoenen stond, dus onze excuses voor de kwaliteit van de beelden. Maar we gaan toch proberen om dat aan de hand van deze beelden naar jullie toe uit te leggen. Dus wat we hier zien is in principe die constructie die ook langs binnen bekist werd en langs buiten bekist. En dan altijd met de nodige continuïteit, want dat was ook zekerbeton uiteraard. Verder werd uitgewerkt naar de buitenzijde toe. Op de volgende foto zie je heel goed dat die nodige gaten ook hier, die nodige technische uitsparingen dan voor bijvoorbeeld spots en dergelijke meer, dat ook meteen in bekisting werd voorzien. En hier zien we dan in detail genomen in effectief die koker, dus dat is de binnenzijde van die koker. Dat heeft u daarnet al gezien ook in de film. En dat is een detail in principe van de bekisting die dus volledig werd opgespannen. Ook volledig op, verbeterd als ik die juist ben merken. Volledig op wieltjes gehad, dus als alles voldoende was uitgehard volgens de nodige eisen en normen, werd alles opnieuw losgelaten, werd de volledige constructie verder gereden, opnieuw geïnstalleerd, opnieuw bewapend en dergelijke meer. Dus op die manier is dat volledig van A tot Z uitgevoerd. Maar toch wel een mooi en imposant resultaat. Zoals u ziet, een mooie opeenstapeling van toch de nodige bekistingen. En hier een foto van het eindresultaat, waarbij je dus heel mooi ziet, hier is de zijde van het publiek. Hierboven kan men dus lopen, dus hier kan men in die tunnel gaan. Ook qua planning, uiteraard, is dat allemaal volledig uitgedokterd. Hier ziet u een detail van enerzijds de tunnel en anderzijds ook de wanden. En hier ziet u dan aan dat we gewerkt hebben, ik dacht in periodes van 1 week, ongeveer per week, dus per kleur. Kon u dat zo zien, een week is telkens opgeschoven. Waarbij we bijvoorbeeld hier zien dat die panelen dan eerst daar stonden en dan vervolgens verplaatst werden naar de volgende locaties. Dus ook hier, zoals u ziet, die aandachtspunten in die hoeken, was toch ook voor ons een extra moment om goed uit te kijken dat die afwerking ook in die punten volledig in orde was. Er komt heel veel bij kijken ook op vlak van tekeningen, op vlak van techniek, dus dit soort schema's was voor ons, Jurgen, toch wel de uitdaging destijds om er alle dagen mee om te gaan. De nodige details ga ik nu niet uitleggen, maar alle hoeken en kanten van dat gebouw is verschillende malen uitgetekend, zowel door de mensen van de ingenieurs als door ons om die uitvoeringen te garanderen. Maar misschien toch nog om te eindigen, een verhaal met betrekking tot de muur die we gerealiseerd hebben aan de buitenzijde. Dus herinner u, bij de eerste foto dat je die
buitenmuur had in rood-bruin genuanceerd zichtbeton. In principe was dat voorzien niet blind bekist, maar langs twee zijden bekist. Wat wij gedaan hebben is toch gekeken of we dat niet op een of andere manier konden veranderen. Waarom? We wouden eigenlijk ervoor zorgen dat, u ziet het nu niet goed, maar hier is in principe de binnenmuur in beton. En de isolatie bestond enerzijds beneden uit harde isolatie en daarboven moest in principe zachte isolatie geïnstalleerd worden. Het probleem daarbij is uiteraard waarom zachte isolatie, omwille van de akoestische normen die ook gelden, heel specifiek voor dit soort gebouwen. Op voorhand zijn we gaan hier achteraan verloren bekisting gebruiken, maar wij willen eigenlijk toch op een innoverende manier daarmee omgaan en hebben dat bekist langs de twee zijden. We hebben dat gedaan door enerzijds die spouw iets groter te maken. We hebben een volledig paneel langs de voor- en de achterzijde van ter plaatse bekist en gestort. En als resultaat uiteindelijk die muren. Maar door het feit dat we die op het moment zelf bekist hadden, zat die isolatie nog niet op zijn plaats. Dus we hebben daar op voorhand moeten kijken van hoe gaan we dat dan doen om die zachte isolatie en die harde isolatie achteraf nog op een plaats te krijgen. En dat noemen we dan gezond verstand. We hebben toch geprobeerd om, als u het hier ziet, aan de hand van netten, met daarop schuin geïnstalleerde afstandshouders, enerzijds hier die harde isolatie en hier die zachte isolatie, op deze manier te bevestigen. En dat hebben wij dan achteraf in die spouw naar beneden geschoven. Dan ziet u in principe hier, dat dit dan in principe dit element, die schuin aangebrachte afstandshouder, zeg maar, ervoor zorgde dat alles mooi op zijn plaats bleef. Is ook heel goed gelukt, dus als je... Zo, en dan zijn we aan de laatste slide eigenlijk onze meiboom uitgekomen. Misschien een vraag naar jullie toe, hebben jullie nog specifieke vragen omtrent dit project dat we gerealiseerd hebben? Of kunnen wij nog antwoorden op de vragen die bij jullie nog aanwezig zijn? Dat wil ik dus corrigeren in verband met die wand. Het was heel zo dat een bestaande wand was, dus een grote box, een dikke wand, gestort is. Dat was eigenlijk het idee van een artikel dat eigenlijk een predalwand op te zetten. Dus stel dat we proberen zo'n blind bekisten, dat een predalwand zouden steunen en daar dan eigenlijk onze kist tegenaan zetten. En dat vonden wij op dat moment een onmogelijke zaak, want we wisten nog eens niet dat we die predalwand gewoon moesten op zijn plaats brengen. Dat staan dus dat we daar dan moesten de kist zou tegenaan zetten. We hebben eigenlijk gevraagd aan een artikel dat toch kunnen afspreken van zijn zitten. Aan twee kanten dat je de kisten traditioneel dus eigenlijk kisten. Het was al moeilijk genoeg om in die grote bruine kleur te werken. Dat staan dus dat nou eens met wel of niet tegen een bril laten werken. En ja, in principe was dat dus wel een gevecht met een artikel natuurlijk. Bij zijn principe, het eerste wat een artikel op denkt is van ja, een aannemer is het een zak, dus je wilt geld sparen, dus je wil helemaal niet meedenken in kwestie van de goede kost of geen goede kost, dus gewoon van kijk, jij wijkt af van mijn principe, ja, waarom? Dus dat we dan eigenlijk wel wat moeten kunnen overtuigen om toch te doen. Dit aan natuurlijk te betalen door de mensen, dat is eigenlijk heel erg plaats. Maar ja, het is eigenlijk zo is dat niet. Zal ik even teruggeven? Ja, Dus als u het niet voor die uur. Dus het idee was van effectief dus hier was nog een bestaande betonwand, om dan eigenlijk hier met een verloren bekistingsplaat, dus de isolatie eerst te plaatsen. Hier dan eigenlijk eerst met een predal te werken tussenin en dan blind te bekisten. En dan hebben we gewoon gevraagd van toch een grotere spouw te kunnen krijgen. En dat was eigenlijk een hele discussie, want het probleem was dus dat op dit project, dus er zat een ingenieur van TP, dus dat was eigenlijk een ingenieur en een professor, die dus zich bezig hield met de akoestiek van het gebouw. En die stond eigenlijk op dat die spouw degelijk zo die dimensie had, dus dat we eigenlijk voorop gesteld had. Dus puur om dat 2 centimeter groter te krijgen, hebben wij eigenlijk weken aan een stuk zitten discussiëren, bijna zitten vechten, als ik het zo mag uitdrukken. Maar uiteindelijk is het dan toch gelukt om dat ons idee door te drijven, dus om dan die bekisting eruit te krijgen. Dus we moesten dus effectief
bekisting van Bicona die dus toch wel 12 centimeter, dacht ik. 14 lang. En daar moet nog een beetje speling in geweest zijn. Dus die hebben dat mogen eruit krijgen zonder dat die al, ja, dat was het meeste probleem, hopelijk dat die bekisting niet zou blijven zitten. En het tweede probleem was natuurlijk dan van, oké goed, inderdaad, de isolatie, die moest er nog achterna inkomen, 6 meter diep. Natuurlijk, je hebt dat zelf ook gezien, dus na de isolatie, ja, je zou kunnen zeggen, ja, die laat je erin vallen, het stonk je erin, maar zo simpel was het niet. En zeker die rotswol, ja, dat krijg je er helemaal niet meer in. Dus we moesten een systeem bedenken dus om dat als één geheel, dus eigenlijk op dat net eigenlijk vast te binden. En dat net had eigenlijk als voordeel dat er zogezegd een structuur was, waar we dus met die haken eigenlijk rechtstreeks onze isolatie konden vastmaken aan het net. En dan er ook konden laten inschuiven. Natuurlijk, daar was dan weer het risico van dat net, zou dat buigen of zo, dat zou de isolatie wel degelijk dicht blijven, open blijven, maar ook dat degelijk, zonder dat die eigenlijk zo erin geduwd worden, op zijn plaats blijven. En dan hebben we daar met dus die haaks, met die weerhaakjes moeten werken. En ja, ik ben eigenlijk zeer tevreden dat het uiteindelijk allemaal gelukt is, maar het was zeker niet zonder risico's op dit specifiek. Nog verder was het nog dat een architect uiteindelijk hier van boven wou eigenlijk, dat was een hoofdreden dat we daar niet wou bij meedenken, dat we met één geheel hebben en van boven moesten we dan nog zo'n kap op dicht hebben. En hij zegt, ja, dat moet in één fase gestort worden, ik wil dat niet anders. Daar hebben we dus effectief lang over moeten discussiëren, maar het is toch gelukt.